jongens, het kind. Lois. Oh. Een rappeltje aan de sket. Huh? Jongen, 182 keer. Eet hoor. Wow, dikke jump. Naar je duim. We gaan even naar de bestentaak. Even knietjes knuffelen als je ook naar de besten gaat. Die gewoon spijken binnen. Ja? Ja, wow. Leuk hè? Die reflecteren heet dat. Ja, in het donker dan Dat er al ja, misschien al reflecteren. zelf weer kaart. Juist, Teertje, die weer kaatst. Dat wordt zo. Wat doe je? Wat doe je? Oh nee! Hé ho, smeerpoets. Oh jongens, het kind. Lois, ik ken het wel. Net waar. Alsjeblieft, schat. Oh, die Marieke trekt toen we op de scooter heen. Oh, het Beppe die van hem kocht. Altijd dat voetbal. Ik denk, nou, het mag wel even hun. Oh, wat leuk. En nog aan het gedaan. Nou, ik denk, door het naar je weken. Wat zit er? Caesar. Wat leuk. Dan ben ik blij dat het... Met Michel jaren. Ja. Oh, sta. Dit is de oorloeken. En dan kun je ze draaien. Deze? Ja, denk ik al. Die eruit lokken even. Wat krijgt hij? Oké. Ja. Ja. Tje. We kunnen tellen hoe vaak dat weer doet. Touwtjes springen. Nou, probeer je maar eens, vrouwje. Oh shit, dit gaat goed. Die jurk was een jaar al, hè? Eerst keer op volle haast nou. Oh, die telt. Maar ik zie Titske, waar ging dat? Oh, en dan gaat er weer op 0. Oh, nou nog eens. Wat leuk. Het is echt wel goed van mij. Ja, wat, het is wel goed voor u, Tjibbe. Ja, maar dat doen we net, hè? Nee, dat 4 keer. Draaien keer. De eerste spot die door is van spot. op het Tjibbe dat alleen het transport. Op vrachtauto. Denk erom zaken, net achterstempel. Beppe die toch, Jim bent altijd aan het voetballen. Wat kun je dan kind? Want Dat wie telt gaat toch nou weer heel ook die nog? tijd springen? Ja, die telt weer klopt ik nou. Oh, sure. Wie mij ook altijd van je voetballen. Leuk. Nou, let me eens tegen. Ik heb hem benauwd. Check, doe die. Want hem in seconds? Let me zeggen. Ik kan nooit zoveel keer doen. Oké. De touw is bij Tiffany dan lietser dan bij u. Nee, touw is lekker lang, want doe maar splitsen. Oh. Een rappeltje aan de sket. Hoe vaak had hij? Ik heb dit. Huh? Jurgen 182 keer. Ja, dat klopt helemaal. Ik kan Jurgen 182 keer hier. Of klopt dat net eens? Ik denk dat ik de andere kant op dingen ga, ja. Dat er achteruit telt, denk je dat? Dat denk ik. Oh. Had ik Jurgen 182 keer hier, dan hiet je nou net meer stingen, denk ik. Nee, dan is dit aan Michel heen. Ja. En wat ben je hier lekker aan het grieven? Een rappeltje. Oeh, je maakt je een geloof met wetterlosje. 16 en nu op 15. Oh, dan is de goede kant eens om. Dus gewoon van... Maar Dan maak je een rivier, hé. maar we maken een waterval. Ja, een waterval. Dat is echt wel leuk. Dit is dan wel de goede kant. Dit is helemaal, maar dit is top. Je kent denk ik wel kwatter. Ik denk dat stond wat kwatter gaan als jaren. Shit, je kent wel kwatter. Houdt beter. Van bij mij komt het zo lang. Maar dat betekent wat kwatter teetske? Ik stil er goed. Tje, je kent kwatter. Zo'n keer. 8 keer. Hij telde je niet in de bio. Wat is Lekker grieven. Stien terug? En die maakt het net. Die stier? Dan kan ik omheen, toch? Kom er omheen. Rotonde. Ja, rotonde. Dat is toch juist leuk? En als je maar rotonde. Ik stek wel rotonde omheen, meidje. Goed idee. Nou, let eens zien. Dan volg je weer beter. Ja, maar Sjen. Wat is de Sjen? Ja, een stap. Ja, dat is mooi toch? Toppie. Ik ga er Nu ben ik heel goed voor Arudy, maar nu heeft hij wel 14. Dan ga je achteruit sprongen per keer. Maar ik heb zat. Ja, maar dan was het ding maar in de oren gewoon haar. Maar ze omruilen van half wat. Saffel. nou 6 met die Dit ben we net
Teertje dit springen, hé. Dus zit hij met hun of zit hij staan? Maar ik heb Probeer die nou nog eens. Maar ik heb vrijbroek, want dat blokkeert. Fitje. Oh. Achtje. Ja, dat is nou de goede kant weer op. Wat een grote god ben je zo. We moeten daarin wat modder op schieten. Ja. Modder pakken. Zeker modder. Ja. Cool man. Oh, dat is correct op teertzaken. Dan ga je er haast. Woehoehoe. Dat ben zo. Oh, ga eerst weer zagen. Niemand heeft mij een beetje te zaken. Zwemmen moesten. Ja, ik zie in de onderbroekje maken, jongen. 28 keer. Hey Lois. Is dat een lange vlag? Visjes eten? Deze hadden we kijk wat, maar volgens mij is hij iets te wat. Je gaat heel die en dan maak je heel even. Je wiep je aan Oh, krijg je visjes eten, Lois? Hij is haar trekkeldingen. Ah, maar hen niet. Lois, ik een beetje. Ja. Sander? Snap je? Wil je? Dan smitten we het. Ah. Komen de visjes al, Lois? Net verder, hè? Go. Ja, go. Zo, net verder. Lukt het zaken? Ja, goed zo. Oeh, nou let me zien. Bij dit. Neem zaak. Twee keer rollen, ja? Ja. Oeh, bijna. Lekker. Moeilijk, hè? Ja. Ja, was het iets? Ja, dat springt. Denk je erom, Jaren? Ja, ik ga eens misschien een half. Nog een keer. Ja, probeer je maar. Ja. Ja, dat springen. Is het? Oeh, ja! Oei, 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 oei. Hij is 30. Dus dan krijgt hij nog 22. Hé, Wiefke. Wie is toen echt lekker goed, nee? Nog een 95 keer is dit. Oh, het eerste keer gaat het ook al zo volle. Ga ik achteruit sprong. Denk verkeerd om bezig, hoor. Dan gaat er achteruit. Wanneer ik hoe is hij dan goed? Ja, ga steeds proberen. Sa? Weet ik eigenlijk ook niet. De teller onder de rechterhand, denk ik eigenlijk, ja. Tellen we De rechterhand. Ja, correct zo. Ja. Zet nou op 0 en dan... Sa? Tante? Sa? Ja, probeer. Ja. De teller in de rechter. Oh, Jurk. Handig zijn, Jurk. Nou, je gaat ook eerst meer om de krientjes te knuffelen, denk ik. Oh, jawel. Oh, dan doen we dat aanstek nog even. Nou, we hebben de krientjes. Waar wil je mij? Oké, hoeft ik net, jongens. Let in banen, rusje. Yeah. Oh, net op Rolf jas zaken. Wil je nog een tijdje, ja? Ah, het is schatz. Ik weet dat hij al ballen gaan willen, joh. De memmen die wonnen. Hey! Ja, nee, niet meer. Oh, dit vinden ze wel lekker. Ja, ja, maar een geitje. Peppers. Hoe gaan we dan nooit naar de baby guy? Woehoe, dat weet je al. Tante. Lekker eten. Tante. We gaan naar de baby. Dus we hebben de jonge knietjes in. Hé, hey, de memmy is er al. Hoi mem. Zo denken we, dat bezig we. Dus dit is om je me horen. Ja, dat ook even de stakken tussen. Ah, is het net poppig. Is het net poppig. Goed beet houden, 2 handen. Nee, dit niet. Mooi in de jongen. Was 2 keer een beet houden, Teertje? 2 handen, je zit in de jongen houden. Ja. Oeh, dit is eng een beetje. Kom maar, Lois. Zie maar, wat jaren had. Dit is al Lois. Dit is Ja, eng. Lois. Ik wil de langste in mijn hand goed beet houden. Nou, doe even, dat had ze ook een nagehoord. Hey. Voorzichtig, Lois, hè? Leef wat? Je aai, hè? Is ik heel voorzichtig aan? Oh. Ja, dan komt de mem en die staat al brengt me mijn bandjes weer om. 12. Oh, dit is net schattig jaren. beetje gries. Ja, gries en bruin. Volgens mij is dit en een jonkje. Is toen een jonkje? Hallo. Dat is te drukken. Schattig, hè? Dit is best een bruin, hè? Ja. Dat vind ik de mooiste. Ik vind die Griekse deze.
Nee. dit is wel... Dan schiet maar op een groen heen. Aanpakken ze die vingerspop. Mag maar net gaan. Zo. Zie de geitjes zit er ook al bovenop op elkaar. Ja. Zie je dat? Eet wat? Wow, dikke jump. Dikke jump. Mem de bie. Die had al die weer omgebracht, ja? Met orenknietjes. Nou, gaan ze naar boeten. Nou jongens, dat weer een hele leuke midje. Jara en Teers kregen van Beppe nog een mooi springtouw. Die had springwest. En Saak en Rolf Jan gaan een mooie baan maken naar het watertuig. En we gaan nog even bij de jonge knietjes en de jonge geitjes zoen. En nou is Lois aan het bloempjes plukken. Mooi Lois. Oh, mooi bloempje. Kan tante hier? Dus bij een zeer slagerij. Ik zou zeggen, voel dit een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtoemk omheen. En via het net het chill te downloaden voor op die tablet als op telefoon. Hey hoi! Zeggen we doei! En naar je dij en naar je? Is het zo leuk? Ja. Ja. Ja, nou even het zakje. Naar je dij. Vlag. En naar je vlag. Zet een blauwtoemke omheen. En naar je dij. Vlag. Om het chin. Ja, vlag. Naar je dij, naar je vlag.